Het Simmerblomke. Wij zijn in Driezem en wij zijn op zoek naar Klaas en Marie van der Zwaag. Zij zijn opjoen terug Janke van der Zwaag. Want sinds zij al langer is kwam te staan, hebben Klaas en Marie een prutte voor haar betekenen. Ze zijn met haar op vakantie gegaan, ze mij daar weekendjes sliepen. Ze staan eigenlijk altijd voor haar klaar. Dus Janke die vond wel dat een mooi bosje bloemen verzinnen. Dus ik had er weer in mijn naam van Jelle, dat is bloemenboutique uit de Westerheen. Dus dan zullen we even zien of we een bliermaatje kennen. Oh, er is wel iemand thuis. Ja, ik zeg het al. Nou, dan bel je even aan. Even hier om het hoekje. Denk ik. Ah, goeie. Nou, ze het is nog jongen. Ik denk dat hier de door is. Ja, hier is de door. Nou, ik hoor het hier zo te bellen, denk ik. Volk? Ha, goeiedag. Ha, goeie. Ben je al Marie van der Zwaag? Ja, helemaal. Helemaal. Nou, dan ben we op het goede adres. Ja, Ik krijg een mooie verrassing. ja dat ligt het mis daar. Ik kan zo net weten van waar. Is je man ook thuis? Ja, mijn man is echt dus. Nou, maar kun je wel eens even erin komen? Want dan, Kom maar. dan komen wij even verder. Dat is namelijk van je allebei. Het is echt verdikt, hé. Je lijkt op bank het scootjes, jongen. Oh, ja, shit, maar ik val je natuurlijk. Ja, je moet nergens mensen. Nee. Nou, goeie. Ah, Hi. hoi. Goed volk. Ja, dat is Ja. Ja. Dit Dat is, is wel apart. dit is wel bijzonder, hè? Ja. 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 Ja, ik heb een mooie verrassing. Een mooi bosje bloem. Kom we maar eens even bisten. Job en Klaas? Of nee, Kees, sorry. Kees, ja, nee, helemaal goed. Sure, is een mooi bosje bloem. Nou, dank je Nou, wel. geweldig. Wat Ja. gaan we dan met dan? Ja, dat is de vraag. Heb je enig idee waar het wijzen kan? Ja, Ik weet het. misschien niet van de band, ik zou het net weten. Het is van Janke. Janke van der Zwaag. Uit Vinwaarden. Dat is dus een squanszus. Ja. Ja. Ze zei ze is al langer komen te staan, zei ze. Ja. En Ja. toen hij hem haar helemaal opvang. Ja, dat klopt. Zij is hier alleen net ze scheiden van mijn broer. En ja, toen hebben we haar wel opgevangen, want ja, ze jaren er voor u altijd naar bij. 40 jaar trouwd geweest. En na 40 jaar is net zo maar in val letten. Nee. Tenminste, dat vind ik. En wat doe je hem dan nou even voor haar? Nou ja, als ik met mijn vakantie ben, dan komt ze wel eens een paar dagen. Hè, we gaan naar mijn ouders in Ameland aan, dan komt ze daar een paar dagen, dan gaat het door. Dat, Maar ze komt Ja. weer geregeld in de bus. Een kaart even met je trainen. Ja, het is heel gezellig altijd. Maar ja, Janke, dit is wel heel apart. Ja, nou, zo wil je hem ervoor bedanken voor al de steun en aandacht. Dus, Super. Super. Ja, dat is prachtig. Daar kreeg ik trend van in één. ja, dat is mooi, hè? Ja, nou, ik zou zeggen, jou een mooi plekje. En nou ja, je zult vast nog de komende jaren ook gezellig maar elkaar denken. Ja, dat Ja, gaat wel ja. terug. Dat komt wel goed. Ja, nou hartstikke bedankt. Geweldig. Wist ook iemand die wel een Simmerblomke verzinnen? Jou het on u stroog. Mail de namen en reden van die persoon die sto verrassen worst naar simmer@rtvnof.nl. Het Simmerblomke.